Wij hebben de zaak zond in 1972. Ben we begonnen als boekwinkel Blauw. En zo lang hebben we het dus al. En sinds 2 jaar hebben wij ons aangesloten bij een keten en dat is Bruna. Dat de meest bekende keten is in Nederland. Ik ben er maar groot geworden. Het is mijn memmentaal. En het is ook een vorm van belevenis, gevoel. Dus het zit meer van mij als het Nederlands. Meestal die willen het mensen van Fries praten. En als ik denk van hier niet Nederlands praat en ik denk nou die vroeger Fries praten kennen, dan probeer ik het altijd wel even om mijn beurt of een paar beurten om te zien dat het als het kennen ja. We mogen er net op selecteren, dat mag net, maar wij vinden het wel heel fijn dat mensen het praten en het verstaan, in ieder geval verstaan kennen. Maar elke keer die kennen het praten en verstaan. Dat wij verkeerd een soort Friese boeken, dus dan vinden wij dat we de taal mag wezen, maar in ieder geval verstaan kennen. Ze weten als ze hier komen, de mensen die hier vaak komen, dat ze in Fries te Wutstien worden. Ja. Vlimt hier ben wij de beste in de regio worden van Noord-Nederland en er waren bij onze juryrapport we waren er zijn van dat wij het Fries uitdragen. Dat vind ik eigenlijk heel bijzonder, want dat is iets eigens wat ik in de Bruna-formule past. Je eigen inbreng en daarbij dus in het Fries. Dus dat waren wij toen ik mij nomineerd.